Yeah. Hier is je boy de zingende pen. Ze zeggen kijk omhoog, maar niemand kijkt naar wat er achter de gordijnen leeft. Een wereld vol vragen, een strijd om wie het verhaal bepaalt. Ik loop door straten vol met lichten die verblinden, waar waarheid en leugen steeds opnieuw beginnen. Mensen zoeken antwoorden in een oceaan van rook. Wie schrijft het volgende hoofdstuk van dit onbekende boek? Schaduwen bewegen achter muren van glas. Een spel wordt gespeeld terwijl de wereld verrad. Symbolen op papier, plannen in de nacht. Een stem in de verte die zegt wie houdt hier de macht. Ze bouwen hun torens boven dromen van de mens. Verdraaien onze hoop tot een koude glans. Maar ergens diep van binnen brandt toch een vuur. Een hart dat blijft vechten tegen angst en tegen muur. Is dit het einde van een wereld die we kennen? Een draaiboek in de nacht dat niemand durft te lezen? Of zijn we verloren in verhalen zonder zicht? Gevangen tussen schaduw en het felle tegenlicht. Als de hemel valt en de stilte spreekt, als de machtige hand de toekomst spreekt, blijft er één ding dat niemand ooit ontneemt: de kracht van een mens die voor vrijheid vecht. Ze fluisteren namen bij een tafel zonder ramen, waar dromen veranderen in koude plannen. Een schaakbord vol pionnen, een koning verborgen. Een wereld vol geheimen, gevuld met zorgen. Maar wie trekt de lijnen, wie bepaalt het spel? Wie verkoopt de angst en wie verdient er wel? De waarheid ligt soms niet waar iedereen kijkt. Soms is het de twijfel die de mens bevrijdt. Want angst is een ketting die sterker kan worden als we vergeten zelf onze keuzes te vormen. Geen schaduw kan winnen als de mensen ontwaken. Geen muur blijft staan als stemmen samen raken. Misschien zijn monsters niet altijd zichtbaar. Misschien zit gevaar soms dichterbij dan gedacht. Niet elke vijand draagt een masker. Niet elke waarheid komt uit de nacht. Maar zolang wij blijven vragen, zolang wij blijven staan, kan geen enkel donker plan de mensheid laten vergaan. Is dit het einde van een wereld die we kennen? Of een kans om opnieuw te leren denken? Geen schaduw bepaalt wie wij zullen zijn. Geen angst krijgt ooit de macht over ons brein. Als de nacht komt en de stilte breekt, als de toekomst ons recht in de ogen kijkt, blijft er één ding dat niemand ooit ontneemt: de hoop van een mens die voor morgen vecht. Het draaiboek ligt op tafel, maar wie de pen vasthoudt, dat zijn wij.